is de teamcaptain van Team Destruction. Het woord zegt het al. Kom op mensen, laat je maar even op. Ook hier, wacht even in de herhaling. Hier zien we Iron Man gaan en hier zo de Mohawk Warrior. Hier pakt hij op een gegeven moment. Oh, en dan gaat hij op zijn zijkant en vol op het dak. Ja, en dan ligt hij dan. Ja, wat ga je dan nog doen? Iron Man die draaide lekker door. Hier zien we wel wat mensen in beeld. Nou, zwaai maar naar jezelf. Jezelf ziet zitten. Ja, 6 tegen 1. Het mag duidelijk zijn. Dames en heren, jongens en meisjes. Weer een punt erbij. Laat je maar horen voor Team Marvel en Iron Man. Ja, inderdaad. Maar ja, hoe zit dat met onze held, onze teamcaptain? De Cats die staan alweer klaar om eruit te slepen. Ik zie daar iets onderuit kruipen. Is wat beweging. En eens even zien. Op een gegeven moment moeten we toch iemand tevoorschijn zien komen.